In deze video gaan we Something Old maken. Dus we gaan teksten schrijven en die tekenen om die vervolgens op een leuk papiertje aan de koffer toe te voegen die ik eerder heb gemaakt. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en wat fijn dat je weer kijkt naar een video van mij. Het zou fijn zijn als je even op liken klikt en als je nog niet geabonneerd hebt kun je dat ook nog even doen voor nog veel meer leuke video's. Dan gaan we nog de tekst erbij maken en er moet ook nog iets ouds in het kistje. Daarvoor gaan we naar tekst en dan kies ik de tekst die we hadden bij de glazen. Dat was MV Bolly. Ik kan hem niet vinden. Gaan we even kijken of die hem op alleen MV vindt. Wacht, hij staat natuurlijk bij recent. Als het goed is, want we hebben hem recent gebruikt. Daar is die. En dan wil ik de tekst Something Old. En Something Borrowed. Something New. En nog de tekst Something Blue. Dan wil ik graag dat dit allemaal op losse kaartjes geschreven wordt, zodat ik dit erin kan doen op een leuke manier. Daarvoor selecteer ik ze eigenlijk allemaal en dan klik ik hier bij Operation op Pen. En ik laat ze gewoon met zwarte pen schrijven. Ze zijn nu niet allemaal dezelfde kleur volgens mij, dus zo ziet het eruit. En de Something Old ga ik nog iets mee doen, want dat is met de foto's. Dus dan ga ik naar Images. En dan kies ik voor fototoestel. Dat dacht ik al, want hij staat op Engels. En ik wil graag dat de camera getekend wordt. Dus dan kan ik hier kiezen bij Operation Type, Draw Only. En dan vindt hij voor mij de 11 die getekend kunnen worden. En ik kies voor deze, Click with Love, want dat past er gewoon mooi bij. En dan geeft hij hier nu een uitroepteken. Dat komt omdat hij zegt dat de pen gewoon niet goed is. Maar dan gaan we gewoon hier kiezen voor pen. En dan kiezen we hier voor de fine point. En nu ik dat even snel heb gedaan, kan die wel gewoon getekend worden. Dan gaan we deze beide selecteren. Gaan we ze centreren horizontaal. En dan gaan we ze attachen. Zo. Dan print hij deze twee samen uit. En deze kunnen dan op losse kaartjes. En dat gaan we even doen met de Joy, want daar heb ik de pennen van. Dus dan gaan we naar maken. Op de mat. Op de lange mat. Confirm. En dan wil ik inderdaad dat deze allemaal een beetje uit elkaar gaan, zodat ik ze nog met een leuk randje of zo uit kan knippen. En deze doe ik iets meer naar beneden. Zet ik een beetje zo in het midden, want het vlakje wat ik heb, 10 keer 15. Dus dan ga ik eigenlijk zorgen dat hij binnen de 10 blijft. En binnen die 15 en dan weer een beetje in het midden.
Dan gaat die mooi in het vakje passen van mijn fotodingetje. En dan heb ik op die manier een heel simpel, heel leuk fotoboekje gemaakt wat bij het koffertje erin kan. Dan gaan we naar Continue. En we gaan iets met pen schrijven. Dus dan kies ik vaak voor medium cardstock. Of insert cardstock kan ook. Maakt eigenlijk niet zoveel uit. En dan ga je de pen laden. En dan gaan we het laten schrijven. Oké, ik vind dit papier heel mooi voor een mooie achtergrond hebben. Voor een trouwerij. Dus dan ga ik even hier een papiertje uithalen. En dan ga ik eigenlijk op de achterkant die dingetjes schrijven. Zodat je aan de andere kant een leuk printje hebt. Dan plak ik gewoon op de groene mat. Die ik bij de Amazon heb gekocht. Oh nee, ik doe het verkeerd. Die ga ik op de blauwe mat plakken. Want het is een lichte cardstock en dat doe je op de blauwe mat. Dan halen we het mesje eruit. En doen we de pen erin. En dan gaan we het laten schrijven. Toen hij begon zag ik in het begin dat mijn pen een beetje leeg was. Dus ik laat het nu even. Maar ik heb toen even op pauze geklikt. Zodat hij stopte en ik dus met de goede pen verder kon. Met een nieuwe. Het handigste is omdraaien. En het dan van de mat afhalen. Zoals je ziet plakken die Amazon matten prima. Het zijn hele fijne matten eigenlijk. Wel de eerste keer natuurlijk dat ik dit weer gebruik. De ander is inmiddels ook gesneden. Je draait, of getekend. Je draait hem om en je haalt hem van de mat af. Ruim gelijk je pen op zodat hij niet opdroogt. Nu ik alle teksten heb, doe ik deze in het boekje. Daar kun je dan leuk foto's in doen. Er zitten allemaal fotomapjes in. Deze teksten gaan we leuk uitknippen met een mooie schaar. Om die vervolgens met lintjes overal aan vast te maken. Oké, nu we alle teksten hebben en alle spullen hebben, gaan we het koffertje eigenlijk helemaal afmaken. Wat je dus in de video die hier bovenin verschijnt kan zien hoe ik het koffertje heb gemaakt. Dit was namelijk het koffertje. En daar gaan we allebei alles in doen. Nou, ik heb een heel leuk rood lintje. De video van de glazen, die kun je ook nu hier bovenin zien. Die we hebben gemaakt. De glazen, dat is de Something New. Dus we gaan even een gaatje maken in de Something New. We maken hier dus even een gaatje in. Dan kan het lintje er doorheen. En dan kunnen we de glazen aan het lintje vastmaken. En de glazen gaan we in het koffertje leggen. Met de Something New. De Something Old komt erbij in. Die hadden we in deze video gemaakt. Voor Something Borrowed heb ik gelezen dat dat meestal een sieraadje is. Dus ik heb er een heel leuk boeddhaatje. Sieraad. Die ze dan hopelijk geluk mag brengen. Dus Something Borrowed mocht sieraden zijn. Zo, we knopen hem even aan het rode lint vast. Ik
vind het leuk als overal dan een beetje dat rode lint eraan vast zit. Dat is dan Something Borrowed. Dus ook daarin gaan we een gaatje maken in de Something Borrowed. En die doen we ook in het koffertje. En dan hebben we natuurlijk nog voor Something Blue. En voor Something Blue, ja, daar vouwen we een blauw hartje van wat geld. Het blauwe hartje vouw je als volgt. Je vouwt hem dubbel, je briefje van 20, want 20 is natuurlijk blauw. En dan vouw je hem open. En dan doe je deze naar de helft. En dan doe je die ook naar de helft. Dan kan je hier het hoekje omvouwen. Nadat je hem hebt omgedraaid, sorry, eerst omdraaien, ik vergeet het. Zo, het hoekje omvouwen. En dan het andere hoekje omvouwen. Dan zie je al het puntje van het hartje ontstaan. Dan vouw je deze onderste, vouw je helemaal naar boven. En dan zal ik even iets dichterbij komen. Dus je hebt hem dubbel gevouwd en hier aan de achterkant zit dan het midden, dus dubbel gevouwd. En dan heb je die twee kanten naar binnen gevouwd. Deze heb je vervolgens zo gevouwd en dan vouw je deze open. En dan ga je zeg maar dit een beetje open doen, zodat deze in een boogje zo komt te zitten. En deze zo. En nu als laatste vouw je deze opzij. Ik leg hem er even neer, want dan kan ik wat beter vouwen. En dan hebben we voor Something Blue nog een lintje. En daar maken we het geld aan vast. Voor de bruiloft. En dat doe ik gewoon met plakband. Want je kan op geld gewoon met plakband werken. Dat krijg je er ook weer van af. En die andere ook. En die gaat ook in het koffertje. En dan is dit uiteindelijk na een aantal video's het eindresultaat van mijn koffertje. Het koffertje met daarin de glazen. Something New. Something Blue. Het geld. Something Borrowed. Een sieraadje. Something Borrowed. Een sieraadje. Something Blue. Het geld. In hartjes gevouwen. En Something Old. Oh, dat was de camera. Het boekje. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt super fijn zijn. En tot de volgende keer. Heel veel crea, maak en kijkplezier weer.